Kijk, we zijn vlag. Vlag. Wauw. Oh, hij lijkt het wel een bal, hé. Oh, oh. Nee, dat hoeft mijn net schat. Ja, schat. Goeiemorgen. Een naaie dag, een naaie Vlag. vlog. Kijk, we zijn vlag. Vlag. Wauw. Dat is een goeie. Bist een beetje verkouden, Hilda? Ja, heel iets snot, hè? Zwart. Heel iets snot, jongens. Gelukkig voor de rest wel blied, hè? En die rat. Nou jongens, ik ben er ook aan het poetsen. Ik ben even bij de prullenbak gedaan en van binnen en van boeten. En Hilda wil het make-uppen. Let shit, hoe mooi is dat? Wow. En dan is een winkelkarker. Wie is het keurje, hè? Dus Hilda is lekker aan het watchen, ik ben lekker aan het himmelen. En van jou op de planning, ik maak nog even dingetjes hellen voor de verbouwing. Dus ik maak even naar de bouwmarkt eigenlijk. En Hilda Maar is haast Jidje. Ja, die werd haast 2. Dus ik zal even een cadeaus uit voor haar. Ik ga wel wat dingetjes in de holle. Ik zal ook even wat van squam met hem hellen. Dus dat zit ik er warm. En Hilda, Joet is tante Femke Jidje. Ja, dus daar zitten we vanmiddag even op bezitten. Ik zal eerst even wat poetsen, een bakje koffie hellen en dan zit ik even in de auto op een struin even om cadeaus en watskippen en spul van de verbouwerij. Er moest nog wat dingetjes komen. Ik zei dat helle ik wil even zo. Misschien rent het wel heel los, dat weet je nooit. En zoals ik zei, Ildo had de hele nacht wat warmer geweest. Kuchelen, snatteren. Eigenlijk nou wel bleed, maar wel heel snotterig. Dus... Jongste poes en kroepie. Ja. Gringo. Kom eens. Hey, Christel en Kroepie van Ildaal. Gringo is net echt een huiskat. Hij mij altijd wel in een huis, maar hier is er haast nooit. Heel enkel, dan wipt er eens even aan. En ik moet zeggen van dit hier ik vroeger net, hoe het was, dan hier hem heel lang bieden, maar hier werd ik steeds leren. Hij is ook al aardig oud. Hij is nou zo'n 15 jaar, denk ik. Maar hij wordt steeds huiselijker, dus dat is wel gezellig. En Ilde vindt het heel mooi. Oeh, een stut in de noos. Zo op een Gringo. Gringo. Kom eens. Heetje, dit vindt hij lekker. Zal kiezen. Dat vindt hij lekker. Maak je koekjes? Ja, kroepjes vindt hij ook wel lekker. Net aan de stut, hè? Nee. Nee, dat doet zeer. Deze krijgt even. Ik ga net helemaal goed. Maar zei ze de kardie niks. Ja, maar voor een beetje schaam. Vriendelijk. Ja, mooi stut, hè? Er zit een wit puntje op. Maar mij is net al Luca. Aaien. Zo, aaien. En witte voetjes. En witte zakjes, jongens. Is dat wel? Poes, het witte voetjes. Liet je wat zakjes? Ja. Wat nou dit? Ja, dat was de beppert, dat weten we wel. Maar men wil dit even aanmaken. Men wil de prullenbak nog even een keer maken. Dan gaan we dan een beppert om een bakje koffie, oké? Oké. We alleen maar naar beppert, jongens, hè? Vies de beppert zijn leef? Ja. Ja, mijn bek, ja. Maar men wil eerst even dit klein maatje. Poetsen, poetsen. Dat is wel lekker fris, hè? Ja, dat ruikt lekker. En de deksel. Dit is het deksel, hè? Kijk, is hier een deksel? Wat hier? Oh! Druk maar, mijn voet. Mijn voet. Dat was mijn voet, dat denk ik. Dit was mijn voet. Voet. Oeh, kijk, mij gaat heel noos aan. En dat is het. Oh! Oh! Kijk eens hoor. Ja, dat was het. Mijn nooit poetsen, joh. Ja, dat is wel een leuk speeltje, hè? Even wachten, even wachten. Leuk, hè? Oh!
Let eens zien. Let eens zien, waar dat ze. Delen. Toetje erop. Hier zit de vinger ertussen. Potverdikke. Dus hou ik geen watergoed, hè? Maar het is wel leuk. Nee. Nou, die keer voetbal in de kliko, hè? Ja. Je bent toch net zo vet, hè, meid? Ja, liefje, de snoers erop. Dan is haast klaar. Echt niet. Poesie, kom. Poesie. De poesies. Poesie, kringel. Had ik je zin in, hè? Ja, had ik je zin in. Poesie, kom. Kringel. Wat zie je wat Ildo al even van mooi staat? Poesie, kom. Kringel. Zie je wat Ildo had? Een mooie auto's, hè? Daar ben je ze. Zo. Hoekjes in de wask. Hé, Poesie. Dat is Poes wat lekker, zei hij. Zullen we Poes een stukje vlees, ja? Ja. Ja, Poes. Ja, maar een Poes. Zeg je Poesie? Poesies. Ah. Zie je dit? Hier. Hier. Blijf op groeien. Pak ze maar. Oh, dikke bofkont. Oh, wat een feest voor Poes. Poes, lekker. Poes heel lekker. Een stukje vlees. Ja, zo dat hè? Lekker, poesie. Lekker wel. Poesie. Is het lekker, Poes? Shit, die is veel daar. Kou je de moel, hè? Hoor ik Poes hem op. Goed kou je, hè? Nog. Lekker, Poes. De rest doet even, hé. Zullen we naar Beppe? Bakje koffie erbij? Ja. En de beestjes? Ja. Dan gaan we daarna in de auto, gaan we even shoppen. Ik wil zien mij. Ja, neem die maar mee. Ze mij die jas nog even pakken. Bens kon even dongetje. Hij ziet. Nee, je bent al een dongetje. Je bent al een dongetje. Even nog een bijlmaatje. Oh, ben je er al? Pak de dien maar. Waar is Hildo haar jas? Nee, joh. Ja. Zullen we die even onder? Zij is nog even doei, Cedric. Doei, doei. Tot de volgende keer. Doei. Die gaan naar de winkel. Dag Famke, love you. Doei. Ja, maar weer weg. Hier ben ik een ding naar rails. Even zien. Zwart, grut. Dit is het denk ik. Ja. Kersens, ja, heel volle kersens, heel nou. Oh, hij lijkt het wel een bal, hé. Oh, oh. Wauw. Lijst hem weer op? Ja. Zo. Ik heb een oor die we keepje. Maar we nog even bij de verfje heen. Even bij de kleurtjes. Ik wil even zien wat voor kleur ik nou eigenlijk op... De bal. Nog een, ja. Wat ik op een boetenkant heb wel. Er is nou al je zink omheen te zetten. En het is nou al je wit, steeds maar lichte kleur. Maar ik wil al je een beetje bij de ombouw loeken. Dus het wordt donker, denk ik. Oeh, stop. Oh. Badje roegeltje nog. Mijn badstoeltje nog, hé. Oepsie. Oh, mem. Wat hij net in tegenprikken, hé. Blijf en dit zie je wel. Als je al je kleurtjes heel lang. Nou, dat wordt weer heel makkelijk. Al die kleurtjes, ja. Zijn kleurtjes op. Ik heb hem zien welke ik me mooi vind. Welke vind je toe mooi? Dit is het oranje. Oranje. En dit is red. Oeh, dat is ook wel handig, ja. Maar je eentje pakken, net al hè? Dan gaan we aan alles op. Net meteen een beetje donker, maar... Ja, maar je eentje pakken. Die maar. Ja, nou, nemen we die mee. Die mee. Geef even verder, Hildo. Oeh. Oh, mooie crispy, hè? Nou. Kom maar. Gaan we naar de kassa. Werk niet, hè? Tot ziens. Oh. Ja.
Denk om auto. Oh, wachten. Vrachtwagen. Wacht je. Neem je een handje? Wacht je weer. We hebben nog hier even wat ding te schalen. En dan gaan we dan nog even naar de boodschappenwinkel. En dan gaan we naar huis. Oké? Nee, die hoeft met net schat. Let maar stik. Weer naar de kassa, ja? Go. Boodschapjes binnen. Op naar huid. Op naar huid. En we zijn weer thuis. Ik zal het spul al hier uitladen. Ik ga al je boodschappen en cadeautjes en van alles en nog wat. Een gedienrail. Dus Hildo is wel heel wurg, dus die doe ik even mij een fles melk op de bank. En dan laat ik het spul even zitten. Hoi, was dat mij? Kom. Was die beter horen? Dan zeg ik, doe je midje. Doe je midje. Best wel een beetje wurg, Hildo. Als je zo'n beetje wurg uit hebt. Beetje ziek, hè? De rode wenkbrauwtjes. Ze me lekkere melk voor die meidje. Nee. Ik heb net. Haast net zin in net. Nee. Oh, wat waar is dan zin in? Een stukje ballen. Ja. Mooi een stukje ballen? Ja. Maar ja, ik wil ja. Zijn we in de huis? Ja. Ja, kom maar schat. Ja, kom maar schat. Ik kom bij. Ja, schat. Oh, poppie. Ze hem die tillen? Ja. Ja. Oh, sterke mem. Heeft u een sterke mem? Nou, Hildo uit het bedje. Ik ga een wasje erin smieten. En uw spiegel is binnenkamer. Uw twadde. Ik ben heel bang dat er net komt zo, maar hier is binnenkamer. Tada, ik heb hem hier. En check dit. Uw bad is echt binnenkamer. Ja, ik het chillen ben alleen begon mij een beetje te installeren, maar ik dacht dat een gesprek wat oors moest. Dus hier komt nog een beetje deze kant op. Maar dit is toch wel echt een huge bad. En dan lijkt hier daar. Hier lezen de platen, die komen dan aan de zijkant. Dat wordt zeggen de omheining van het bad. En ik hier een gedienrail hellen. Maar ik denk dat het een beetje te lang is. Ik meen dat ik de langste had moest, maar maak je mijn shit. Ik heb over de hele wand een gedien doen. Dat is echt best te lang. Ik weet niet hoe ik erbij kom. Ik ben net helemaal bij mij de holle, denk ik. Nou ja. Ja. Ik heb verder net meer cadeautjes. Oh, wacht even weer. Je gaat wat goed. Wat is dit? Even wacht, kom samen bij je maar op. A few moments later. Beter. Geen cadeautjes meer voor Hildo voen, maar ik heb hier straks nog wat besteld en dat is wel binnenkamer. Wie zelf geen een keukentje, ja. Dus die is binnenkamer. Nou, die wil ik eigenlijk wel van tevoren een heel zetten met Jelke, dat ze hem echt voor het broeken kan. Dat het net dan nog maar. Het is gewoon papier om het keukentje zelf in. Ik heb het cadeautje besteld voor Opa en Beppe, die het hun jaar beginnen. Dat is zo'n dubbel bedje. Die had van kijken, dat vindt ze zo leuk. Dus ik zei, bijna moeilijk dan ook makkelijk in. Als ze iets wist wat ze leuk vindt, dan doe ik dat. Dan zeg ik wel dat ik hier tekentjes bij zie. Maar ik denk misschien is het wel leuk om een keer met Jara dat op een naaimachine te maken. Dat is op zich wel vrij simpel om te doen. En ik weet dat Jara dat wel heel leuk vindt. Dus misschien kan ik dat leuk een keer met Jara doen. Dan echt even een leuk stafkerns op ziekje. En dan van haar uitknippen. Dat zie je dan even mooi achter de naaimachine dat dwang kan. Ik denk dat is wel leuk. Dus dat is net echt zo'n probleem. Dan kun je dat misschien ook wel cadeau aan Hildo dan. Dat is wel grappig. Nou ja, zo wat. Hildo uit het bedje. Ik zal hem het was opvouwen. Dan krijg ik een stas over het huis. En dan vanmiddag dat Hildo wekken wordt en suikerthuis is, dan gaan we naar tante Femke, die zit je. Dus daar in een kaartje verschouwen. Ik ga als cadeautje een bon van Uzilse Salon. Dus 2 vliegen in 1 klap. Dan doe ik wat voor Ilse en wat voor Femke. Dus dat lijkt vanmiddag op de planning. Dan neem ik je met mij. Dat ga ik mooi lekker even voor jezelf. En dan morgen met zaken voetballen. En gaan ze een viskwedstrijd. En misschien dat Jelke zelf nog even voetbal ingeeft. Dus hebben we weer een hele leuke dag in de planning. En dan neem ik je natuurlijk echt weer mee. Van jullie succes, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Want like zit voor.